officiële handtekeningen hebben vandaag de samenwerking van het telecommunicatiebedrijf Suriname Telesuur en de NV-energiebedrijven Suriname EBS bezegeld. De bedoeling is dat deze samenwerking onder meer verbeterde breedbanddiensten naar de samenleving toe oplevert. Waarnemend directeur Mike Antonius tekende namens Telesuur, terwijl directeur Rabinder Parmesar dat deed namens de EBS. De breedbanddatacommunicatiediensten zullen met de EBS-infrastructuur via Telesuur's glasvezelnetwerk worden geleverd. De EBS zal door deze samenwerking haar dienstverlening verder kunnen uitbreiden. In mei is hiertoe al een memorandum of understanding voor een betere dienstverlening getekend. Antonius zegt dat hetgeen vandaag is bereikt in het teken staat van wie moet zit akondreboom. Er zijn zaken die wij met elkaar gaan uitvoeren in de komende periode die allemaal betrekking hebben om meer mogelijkheden te creëren voor het bedrijfsleven, meer mogelijkheden te creëren voor alle huishoudens. En daar is er een heleboel voorbereiding aan vooraf gegaan. En daarvoor wil ik in eerste instantie de teams van EBS, de teams van Telesuur, hartelijk dank zeggen voor de inzet die er verricht is in het kader van voorbereidingen die nodig waren om uiteindelijk een bijdrage te leveren aan wie moet City Kondreboom. Maar daarnaast is er ook meer inspanning verricht, niet alleen door de teams, maar ook door de wederzijdse raden van toezicht, maar wederzijdse directies, maar ook alle anderen die hierbij ondersteuning hebben verleend. Uiteindelijk gaat het om één gemeenschappelijk doel, dat wij een bijdrage leveren aan de ontwikkeling van de Republiek, maar daarnaast ook de economische activiteiten die daaraan een belangrijke bijdrage kunnen leveren. Parmesar zegt dat hij in het begin wat moeite had om de samenwerking aan zijn staf te verkopen. Echter is het hem gelukt hen te overtuigen, geïnspireerd door de visie van president Desi Bouterse om het land verder te ontwikkelen. Wij moeten elkaar ondersteunen, zegt Parmesar. Sommige parastatale bedrijven zijn vergeten waarvoor ze in het leven zijn geroepen. Dat we de taak hebben onder meer om ontwikkeling in onze sectoren te brengen, maar dat we ook de taak hebben met elkaar samen te werken en elkaar ondersteunen, juist op momenten waar het gepast is, in moeilijke momenten. Dan moet je niet als bedrijf zich opstellen en zakelijk met elkaar kijken. Hoe ondersteunen we elkaar in het licht van die ontsluiting en al die dingen die we moeten bereiken voor het land? Gelukkig hebben we elkaar gevonden. Ik ben er enorm trots op. Ik heb de onderhandelingsteams zien zweten. Iedere keer kwam van jullie bij me of andere leden bij mij. We legden uit, no. Sana, een werkelijke bedoeling. PWGO aan elkaar. Ja, toch? En dat we vandaag zijn. Rabinder Permisser, algemeen directeur van de NV Energiebedrijven Suriname. Hij heeft vanmorgen in het Telesuur opleidingscentrum een samenwerkingsovereenkomst getekend met het telecommunicatiebedrijf Telesuur. Hiermee is de samenwerking tussen beide bedrijven formeel beklonken. Het is na 10 jaar van het voeren van besprekingen dat deze twee staatsbedrijven elkaar hebben gevonden.